Americi. Ja. Nee. Hier, dat heb ik ook. Heel zenuwachtig. Dames en heren, dit is mijn team. Maakt me niet uit op welke plek ze staan op dit moment. Ik stel ze voor zoals ik ze zie. Jan Ken. Janet. Martin Zinken. Mark Wiggers. Achterin, Kenneth Teuning. Henriette Hermans. Jan Zomer. Achter, Hans Voets. Keurig netjes gedaan, René van Vliet. Michael Frans. Dit is het team dat trots is op Nederland, trots is op Vita en wat heel trots is op het land waar ze wonen. En als er mensen zijn die dat niet bevalt, dan is het in dit land helemaal vrij om een kaartje van de vervoersmaatschappij te kopen en naar het land te gaan waar we niet meer zullen zijn. Wij willen de mensen die met ons meewerken het behoud van hun eigen cultuur, maar die niet opgelegd worden aan anderen. Ik dank u.